Dan even iets heel anders dan verkiezingen. Want misschien weet je nog wel een paar weken geleden dat dit in het nieuws was. Het Europees Parlement wil een verbod op woorden als veggieburger en sojaworst, omdat het verwarrend zou zijn voor consumenten. Dus het idee dat mensen massaal vegetarische vegaworst met plantaardige vega-plantenvulling kopen en dan thuis heel boos worden dat er geen vlees in zit. Er stond worst! Is natuurlijk bullshit, maar om die fictieve situatie te bestrijden wil Europa dus vegacensuur. Nou, daar heb ik toen ook al wat over geroepen. Maar nu is er weer een nieuw front geopend in de oorlog tegen vegaproducten. Deze keer gewoon in Nederland. Vegetarisch gehakt mag geen gehakt meer heten. De Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit heeft producenten en supermarktketens al waarschuwingen gegeven. Er dreigen boetes en zelfs dwangsommen. Ja, de NVWA wil opeens boetes en dwangsommen uitdelen als je vega-gehakt noemt. Want daar zit het woord gehakt in. Dus een product dat al jaren in de schappen ligt, moet nu ineens zijn naam veranderen. En waarom? Nou, dat is op basis van het Warenwetbesluit vlees, gehakt en vleesproducten. Zeg maar de vleeswarenwet. Daarin staan allemaal eisen om te zorgen dat we bijvoorbeeld geen salmonella krijgen. En regels over hoeveel procent clown er moet zitten in de clowntjesworst. Dat soort dingen, toch? Maar er staat ook een definitie van gehakt in. Hier, kijk, gehakt, al dan niet toebereide vleesbereiding afkomstig van één of meer slachtdieren die door hakken, malen of op andere wijze min of meer sterk verkleind is, zodanig kneedbaar is dat het tot verschillende vormen te bewerken is. Dat is leuk, hè? Gehakt moet van de NVWA dus kneedbaar zijn. Ze komen ook echt langs in de supermarkt, hè? Van, oh, klui er eens een asbak van. Ja, check. Maar goed, er staat ook dat gehakt geen vleesvreemd eiwit bevat. Dus gehakt mag alleen echt vlees bevatten. En dan denk je, wat een gekke wet. Waarom voeren ze dit nu opeens in? Nou, er is iets vreemds aan de hand, want die wet blijkt dus al heel lang te bestaan. Hier, kijk. Toen de wet geschreven werd in 1998, dat is best wel een tijd geleden, was het eigenlijk heel belangrijk om de consument te beschermen tegen gevaarlijke of risicovolle eiwitten in het product. Dus hebben we gezegd, nee, er moet strenge regels wat er in gehakt mag zitten, want we willen niet dat de consument ziek wordt. Het is niet geschreven met het oog op plantaardige producten. Ja, die wet is dus al van 1998. Dat was een heel andere tijd. Als je toen iets vegetarisch bestelde in het restaurant, dan werd je kaal geschoren en op een kar door het dorp gereden. En die wet gaat ook helemaal niet over vegaproducten, want dat speelde toen nog helemaal niet. Weet je wat toen speelde? Gekke koeienziekte. De veehouderij krijgt het wel voor zijn kiezen. Na de varkenspest is in Nederland nu ook BSE aangetroffen, de gekke koeienziekte. De Algemene Inspectiedienst, AID, sluit het bedrijf op dit moment af van de buitenwereld. Morgen worden alle 110 koeien op het bedrijf afgemaakt en onderzocht op BSE. Ja, afgemaakt en onderzocht. Een beetje een lullige volgorde voor die koeien. Toch? Gelukkig doen mensendokters dat niet. Ja, meneer, ik heb even uw been eraf gezaagd en u hebt inderdaad een kalknagel, hoor. Ja. Nou, toen die wet werd ingevoerd, was er dus net een hersenziekte onder koeien, BSE. Die ontstond doordat er gemalen koeien en schapen hersenen in het koeienvoer zaten. En als mensen het vlees van zo'n zieke koe opaten, werden zij ook ziek. Nou, heel lang verhaal. Heel Europa rep en roer, honderden mensen dood, honderdduizenden koeien afgemaakt. Echt verschrikkelijk. En daarom is toen die wet ingevoerd. Kijk, er staat dus geen vleesvreemd eiwit. Dus alleen echt vlees en geen eiwit uit hersenen of ruggenmerg. En dat heeft dus niks met vegetarische producten te maken. Maar waarom gaat de NVWA die wet dan nu ineens gebruiken om plantaardig gehakt aan te pakken? Nou, dat heeft één vandaag aan ze gevraagd. Waarom doet de Voedsel- en Warenautoriteit dit? Ja, dat hebben ze natuurlijk gevraagd. En dan zeggen ze, ja, het heeft geen prioriteit. Het is een soort bijvangst bij een ander project. Ja, het is bijvangst van een ander project. Ik heb nog nooit iets gehoord wat zo erg klinkt als een slechte smoes. Toch? Waarom hebt u 12 babykrokodillen in uw toilettas? Ja, is bijvangst van een ander project. Oké, helder. Nou, loop maar door. Dit is zo vaag. De NVWA zegt dus serieus dat ze de benaming vegetarisch gehakt hebben opgemerkt bij een ander project. Dus of de NVWA ontdekt nu pas dat er vegetarisch gehakt bestaat, nou, dat lijkt me niet. Of ze hebben nu pas de vleeswarenwet gelezen, ook niet heel waarschijnlijk. Dus dan blijft er een derde mogelijkheid over, dat ze nu zomaar hebben bedacht om deze wet op vega-gehakt toe te passen. Maar dat vind ik ook heel raar. En het is ook niet dat de NVWA niks te doen heeft, hè. Ze zijn superdruk. Ze gaan over de voedselveiligheid, dierenwelzijn, productveiligheid, tabaks- en alcoholontmoediging, dier- en plantgezondheid, natuur en milieu. Ze controleren alles. Ja, oké, alles behalve de grappen van Rob Jetten, maar verder alles. Ze waarschuwen zelfs voor plastic en wafels.
Dat is heel fijn, want ik hou niet van plastic in mijn wafel. En ze moeten ervoor zorgen dat de vogelgriep zich niet verder verspreidt. Dat lijkt me ook al best wel heel veel werk, want die beesten die kunnen vliegen, hè? En ja, het is altijd makkelijk om te zeggen... hoezo zijn jullie bezig met het woord gehakt? Hè? Er zijn belangrijke dingen te doen. Het voelt toch een beetje alsof je te hard rijdt... en dan tegen de agent zegt, ga boeven vangen. Maar dit is echt wel anders. Want hard rijden is gevaarlijk. Daarom is het verboden. En het is voor iedereen beter als je het niet doet. Terwijl het woord gehakt verbieden voor vleesvervangers... daar is die wet overduidelijk niet voor bedoeld. En de wereld wordt er ook niet beter of veiliger van. Dus echt niemand heeft hier iets aan, behalve de vleesindustrie. Zo, volgens mij hebben we nu gehakt hiervan gemaakt. Oh, kut, dat mag ik niet meer zeggen. Oké. Ik zeg, kap met die domme vega-censuur.